Ja, dat is ook ter voorbereiding op een baanlaag in de burgerluchtvaart. Ja, inderdaad. Nou. We zijn er zin. Hier krijgen rechts aan het leren. De KDC-10 met daarachter de F16's en prachtige, dat is een beetje een arrow of vig-formatie, als ik het zo goed kan zien. Ja, dat komt wel zo vaak vliegveld tegenwoordig nu met 8 vliegtuigen zo dicht bij elkaar. We zullen speciaal op deze dag doen dat natuurlijk. En ja, dan maken we ook een lekker mooie formatie. Nou, het ziet er prachtig uit. Mooie cameramoment, dames en heren. De rechterkant, dus de F16's. En er trekt een boer ook uit, als ik het goed zie, klopt dat? Ja, dat klopt. De boer dat hangt dus aan deze 10 en dat is het apparaat die inplugt in de F16 grote bovenvoertuigen. Schitterende nieuwe power demo. Allerlei die ontzettend